Jaarrekening 2023 Land Curaçao. De Algemene Rekenkamer Curaçao heeft de jaarrekening 2023 van het land onderzocht. De jaarrekening laat zien hoe belastinggeld is besteed en hoe baten en lasten volgens de landsbegroting en de geldende wettelijke regels zijn verantwoord. Deze cijfers geven een beeld van het gevoerde financieel beheer, de financiële positie en het resultaat van het land. De Rekenkamer is van oordeel dat de jaarrekening geen deugdelijk beeld biedt van de financiële positie van het land per het einde van het jaar 2023 en het resultaat erover aan de gebruikers van deze jaarrekening. De Rekenkamer heeft de volgende twee aspecten onderzocht, namelijk de financiële rechtmatigheid en de getrouwheid. Bij de financiële rechtmatigheid wordt onderzocht of de balansmutaties, belastingontvangsten, baten en lasten volgens wet en regelgeving tot stand zijn gekomen. Bij de getrouwheid gaat het om of de cijfers een juist en betrouwbaar beeld geven van het gevoerde financieel beheer. Tijdens dit onderzoek hebben wij rechtmatigheidsfouten en getrouwheidsfouten geconstateerd, als ook rechtmatigheidsonzekerheden en getrouwheidsonzekerheden. Fouten verwijzen naar bedragen die onrechtmatig tot stand zijn gekomen of onjuist zijn verantwoord. Terwijl onzekerheden ontstaan wanneer onvoldoende informatie beschikbaar is om vast te stellen of bedragen rechtmatig tot stand zijn gekomen of juist zijn verantwoord. Voor de aanvaardbaarheid van de fouten en of onzekerheden geldt een toegestane marge van 1% van de totale lasten, oftewel 17,6 miljoen gulden aan kwantificeerbare fouten en of onzekerheden. In het jaar 2023 bedragen de kwantificeerbare fouten 2036,5 miljoen gulden en de kwantificeerbare onzekerheden 2018,3 miljoen gulden. Beide bedragen liggen ruim boven de toegestane marge van 17,6 miljoen gulden. Bij de rechtmatigheid gaat het om 1990,5 miljoen gulden aan kwantificeerbare fouten en 759,4 miljoen gulden aan kwantificeerbare onzekerheden. Bij de getrouwheid gaat het om 46 miljoen gulden aan kwantificeerbare fouten en 1258,9 miljoen gulden aan kwantificeerbare onzekerheden. Wat gaat fout en waarom? In het jaar 2023 zijn de kwantificeerbare rechtmatigheidsfouten ten bedrage van 1990,5 miljoen gulden veroorzaakt door het niet naleven van de geldende wet en regelgeving, zoals het overschrijden van de door de staten vastgestelde landsbegroting en het aangaan van verplichtingen zonder suppletoire begrotingen ter goedkeuring in te dienen bij de staten, het uitbetalen van salarisindexering over de jaren 2019 en 2020 zonder suppletoire begroting, het niet consistent naleven van aanbestedingprocedures bij het aangaan van financiële verplichtingen, het accorderen van financiële verplichtingen door onbevoegde functionarissen, het verstrekken van de lening aan HNO Vastgoed en Beheer NV zonder een formele overeenkomst en het uitbetalen van transitiekosten zonder vaststelling bij een ministeriële beschikking, het aangaan van de lening tussen het land en de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten in zaken Giro Settlement Holding NV zonder machtiging aan de minister van Financiën bij landsbesluit. Daarnaast is de Rekenkamer van mening dat de overheid in strijd met de geldende wet en regelgeving opdrachten aan de SBAP en de SOAB heeft verstrekt zonder dat voor deze opdrachten een openbare aanbesteding is gehouden, dan wel 3 offertes zijn gevraagd. Ook vormen deze opdrachten geen deel van de statutaire doelen van deze stichtingen. De minister van Financiën het overzicht van aanslagen in het model J bij de jaarrekening heeft laten opschonen en dat deze opschoning bekracht is middels een motie van de Staten. Deze motie heeft volgens de staatsregeling geen wettelijke grondslag of externe werking. Hierdoor beschouwt de Rekenkamer deze opschoning als onrechtmatig. Voor wat betreft de rechtmatigheidsonzekerheden
zijn deze met name veroorzaakt door ontbrekende bewijsstukken en tekortkomingen in de administratieve organisatie en interne beheersing, oftewel AOIB. Ook bij de getrouwheid zien we verschillende fouten in zaken onjuiste of niet verantwoorde bedragen. Deze betreffen ten onrechte verantwoorde bedragen als investeringen op de post materiële vaste activa, uitbetaalde transitiekosten aan CMC als vorderingen, opbrengsten uit speelvergunningsrechten in het jaar 2023, opbrengsten uit boetes in het criminaliteitsbestrijdingsfonds buiten de jaarrekening van het land, de getrouwheidsonzekerheden. Anderzijds worden met name veroorzaakt door ontbrekende bewijsstukken en tekortkomingen in de AOIB. Daarnaast is de jaarrekening niet opgesteld in overeenstemming met alle relevante bepalingen uit de Landsverordening Comptabiliteit 2010 en de Landsverordening Financieel Beheer. Zo blijkt uit het jaarverslag niet duidelijk of alle beleidsvoornemens zijn gerealiseerd, bevat het overzicht van de investeringen niet alle voorgeschreven informatie, ontbreekt een afzonderlijk verslag van de minister van VVRP over het beheer van de onroerende zaken en ontbreekt een toelichting op het opschonen van oude belastingaanslagen in het model J. Ten opzichte van het jaar 2022 zijn de kwantificeerbare rechtmatigheidsfouten gestegen van 1244 miljoen gulden naar 1990,5 miljoen gulden in het jaar 2023. De kwantificeerbare rechtmatigheidsonzekerheden daarentegen zijn gedaald van 3170,2 miljoen gulden naar 759,4 miljoen gulden in het jaar 2023. Bij de getrouwheid waren de fouten in het voorgaande jaar niet kwantificeerbaar, terwijl de kwantificeerbare fouten in het jaar 2023 46 miljoen gulden bedragen. De kwantificeerbare onzekerheden zijn gedaald van 3.297,2 miljoen gulden in het jaar 2022 naar 1.258,9 miljoen gulden in het jaar 2023. Hoewel de kwantificeerbare onzekerheden zijn afgenomen, blijven structurele problemen bestaan. Het land beschikt bijvoorbeeld niet over bijgehouden lijsten van materiële en immateriële activa en het gevoerde financieel beheer is niet ordelijk en controleerbaar. Omdat de totale kwantificeerbare fouten en onzekerheden de norm van 1% ruimschoots overschrijden en het financieel beheer niet ordelijk en controleerbaar is, biedt de jaarrekening geen deugdelijk beeld van de financiële positie van het land per het einde van het jaar 2023 en het resultaat daarover. Het land werkt aan 2 trajecten die moeten leiden tot een goedkeurende controleverklaring bij de jaarrekening van het jaar 2026, namelijk de Roadmap 2026 en het landspakket. Beide trajecten lopen vertraging op en pakken niet alle oorzaken van fouten en onzekerheden aan. Daardoor is het nog onzeker of de jaarrekening 2026 goedgekeurd kan worden. De Rekenkamer beveelt de Staten aan om de Raad van Ministers op te dragen de uitvoering van de Roadmap 2026 en het landspakket te prioriteren. Toezicht te houden op de opvolging van aanbevelingen door de Raad van Ministers en de ontwerpwetswijziging van de Landsverordening Financieel Beheer zo snel mogelijk in behandeling te nemen, zodat het subsidiebesluit 2024 in werking kan treden. Daarnaast beveelt de Rekenkamer de Raad van Ministers aan om de geconstateerde fouten en onzekerheden in de jaarrekening 2023, evenals de aanbevelingen uit eerdere rapporten van de Rekenkamer, aan te pakken. Het traject voor het aantrekken van bekwaam personeel voor te zetten, zorg te dragen dat financiële verplichtingen uitsluitend worden aangegaan door daartoe bevoegde functionarissen. Sancties op te leggen aan personen die zich niet houden aan de wet en regelgeving. Ervoor te zorgen dat instellingen binnen de collectieve sector hun jaarrekeningen tijdig indienen, zodat deze kunnen worden opgenomen in de jaarrekening van het land. En tot slot te verzekeren dat opdrachten aan entiteiten
uitsluitend worden verstrekt binnen de kaders van de geldende wetgeving en de statutaire doelstellingen van deze entiteiten. Meer weten? Het volledige rapport over de jaarrekening 2023 is te raadplegen op de website van de Algemene Rekenkamer Curaçao.